Goeie, Hoi. wij zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja, En de vraag is dan, wat hing het bij jou boven de bank? op de bank. Ja, Dat wil je hem graag weten. ja. Nou, vooruit. Nou, dat hing het er boven. En wat is het? Ja, een tempel met twee men erop. Ja. Ik vond het strakke van die tempel heel mooi. En die men erop vond ik wel grappig. Wat is dat voor... Ja, dat is meer een schilderij voor uzelf. Oké. Ja, die van mijn man en die van mij. En dat is meer hoe wij binnen. En wat show we dan? Nou ja, skommel van het leven, zie maar. Hoe? Die ze vrouw nou? die zit op een skommel. Ja, hè? maar wat- Nou, op een del. Goeie Ja. tijden en minder goede tijden. En die erbovenin, dat is een vrouw die alles weten wil. Ik wil weten hoe alles werkt in het leven. En daaronder een Indiaanse vrouw. En dat stiert voor maar bij de voeten op het groen. En dan ook nog een gigantisch orgel. Ja. Ja, dat moet oefenen worden. Hè? En is die van jou of van je Ja, man? nee, van mij. Kun je dan een stukje spelen? Ah, nee. Ja. Nee. Nee? Nee, hè? Nee. Dat ook s'nachts wel. Dan Ja? dan s'nachts een keer luisteren. Ja. Maar in het kerken dan? Ja. Oh ja. Ja. Maar dan ben je al organist. Ja. Waarom ben je al organist in het kerken? Ja, vond ik leuk. Ik ben vroeger begonnen met orgel spelen en toen kregen we op een gegeven moment een nieuw orgel. En toen wou ik wel een hele grutten hebben, dat leek me wel mooi. En toen ben ik echt kerkorgel spelen gaan. Oh ja. Ja. Vanwege die grote orgels. Ja, omdat ze grut is. Ja. Ja, vond ik wel mooi. Ja, En Bats Harry. ja correct. Met goed grut. Ja. En zongen ze dan een beetje mooi? Ja, meestal wel ja. Ja? Ja, ja. Ja, ja die best. En wat is dan de grootste hit? Ja, dat weet ik niet. In Christ bent alle hits, hè. Oh ja. Ja. Maar ik vind het niet erg als we dat weer gaan, hè. Ik kijk wel eens van een organist die hier dan altijd, die vond dat meestal wat te langzaam zong. Ja, dat is ook wel eens Dus dan gong je altijd maar ja, opzet ik wat te probeer snel. ze wel eens wat mooi te lopen, hè. Ja, Ja, nee, ja. Sommigen moeten wat ouder hebben en sommigen meer wat te hut. Oh ja. Ja. Ja, en nou ja, altijd bezig. Altijd scherp. Dus dat is wat een samenspel tussen jou en de... Zeker, ja. Ja, altijd.